Stondje 24 november. Dit is het Boppenslag Café. Mijn joen te gast. Piqueur Kees Kamminga. Speaker op Wolvergeer Hans Zinnige. En de man die het miljoen euro spendeerd had in de drafbaan van Wolvergeer, Casper Veldink. En het publiek, dat zijn de voetballers van ODV uit Wienjewoord. En uw eerste gast aan tafel is Kees Kamminga. Kees Kamminga is een van de beste piqueurs van Nederland en had in Willemsoord zijn eigen entrainement. Kamminga leert het vak van de beste piqueur uit de jaren 80, Tjitse Smeding. Op zijn zoontje werd hij leerlingkampioen van Nederland en mag hij zijn eerste race draven. Hij had likwijls een kanslees hinder, de Troep van Assen. Werd door de boekmakers op 1 op zo'n 30 zetten. Maar Kamminga wint voort. Hij wint ook de Nederlandse derby, de Duitse derby, de Gouden Sweeper, grote koersen in Frankrijk en Zweden. Maar de grootste koers die hij wint is de Dragon Trotter Cyrus Stakes in Engeland. Maar uit hinder Nike Olsen wint hij die ene koers 270.000 goenen. Piqueur is een zwier vak. Kamminga is al eens opereerd onder een dubbele hernia. En omdat er nou een werveldres zit, zit hij 6 weken thuis. Kees, ja, het oude weekend wie de prijs der giganten. De best blesseerd. Dat is ook de reden waarom ze het nooit in dat is een van de redenen. De tweede reden is misschien wel dat er geen hinder in die klasse op dit moment. Het is geen tophinders op dit moment? Ja, wel goede hinders, maar net voor de grootste klasse. Nee. Hoe is dat? Dat is vervelend, hebben ze mij. Ja, absoluut. Dat ben heel verschillend voor ons. De gewone koersen die worden bedeeld met zo'n 800 euro. En dit is dan zo'n 1000, dus een groot verschil. Ja, het prijsyield stelt net heel soort voor hè, in Nederland. Nee, jammer genoeg net. Nee, is er voor deze piqueur nog wel wat gewoon yield te verzinnen? Wolvergeer gaat wel, maar daaromheen heel weinig. En ja, we moeten uitwijken in Duitsland. Ja, dus je zit vaker eigenlijk in Duitsland als in Nederland? Ja, op dit moment jammer genoeg wel. Ja, is het nog wel leuk om piqueur te wezen? Natuurlijk, het vak bloedt mooi. Het is spannend, elke reis oors, de hinders bij elke rij oors. Dus een vrijheid. Mooi om te doen. Nou, gelukkig. Uw tweede gast aan tafel is alle weekend te zien op de drafbaan als speaker. Zijn naam de commentator Hans Zinnige. Hans Zinnige is haatredacteur van Draf en Rensport. Speaker op de drafbaan in Wolvergeer. Lid van biljetvereniging de Ketsers uit Langswegen. En had zelfs ook ondervinding als piqueur en fokker. Zien hij wat neert van hindersa. Maar als lietse jongen vreeg het Zinnige maar hoe het kind dat het in een hinderhutter rint als het oren. En nou kan hij net meer zoenen de sport. Op dit stuit draaft hij als amateur maar het hinder Vito Corleone. Maar zijn beste hinder wie Mercedes Star. Zijn vrouw Sjoukje traint het hinder. Ze had soms 10 dreig. Maar als Mercedes weer eens een race wint, kunnen ze bij boodschap doen. Zinnige is verreel op het hinder. Had er alles vroeger. Maar op de ene op de orendij wordt Star blien. Bij de eigen. Ja, Hans, de prijs der giganten. We hinten niets krijgt even hoor. Dat toch eigenlijk nog maar boetelonden zo mooi, hè? Ja, de beste paarden die je wil hebben, die komen meestal uit het buitenland. Er zijn weinig goede Nederlanders. Nou hebben we in Friesland één tophinder. Ja. Dat is Wellington. Ja. Waarom doet hij dan net mooi? Wellington had een voorbereidende koers gedaan in Duitsland. Daar was hij tweede geworden. Had hij wel de favoriet Russell November verslagen. Maar Hugo Langeweg had Russell November al in die koers. En hij wil geen 2 toppaarden in 1 koers hebben. Dus Wellington gaat gewoon een ander traject in. Die gaat waarschijnlijk in Frankrijk lopen. Maar is het aan het balen? Voor ons is dat jammer. Dat is een publieksloeker. Ja, we hadden hem graag gezien. Maar Russell November is ook een publiekstrekker. Dus als je 2 publiekstrekkers uit 1 stal hebt... Ik snap de trainer wel. De eerste prijs is 16.000. Die kun je maar 1 keer winnen. De tweede prijs is 8. Maar ja, dan moet je 1 en 2 worden. Hij gokt op Russell en niet op Wellington. Ja, het valt me op. De praat ik een beetje als een commentator. Hè? Het gaat behoorlijk in de derde versnelling. Ja. Maar voor de mensen die net weten wat Wellington is... even een korte introductie. Ja, hij kan en voor de kar en hij kan onder het zadel. Hij kan eigenlijk elke afstand lopen. Korte afstand tot lange afstand. En het is eigenlijk een heel makkelijk paard om te rijden. Dat is hoe net die keer aan! Wellington! Het is zelfs wel een hinderwet Fries en harder maar identificeren kunnen. Hè? Want bijvoorbeeld bij Sportclub Jereveen willen ze altijd heel graag het Geert Arend Rode maar dat is een Fries. Dat willen de meesten graag. Ja, maar je eigenlijk net zwaar bij Sangrutte koers in Friesland als de prijs der giganten dat hij dan Sabisa net onder start verschijnen had. Ja, maar dan zit je toch weer met hetzelfde probleem. Hugo Langeweg maakte de beslissing. Die had zijn zinnen gezet op het starten van Russell. En die voorbereidende koers. Je kon eigenlijk al zien dat Wellington beter was dan Russell. En toch dachten ze, Russell moet beter zijn dan Wellington. We kiezen voor Russell. Misschien had Wellington beter kunnen lopen. Was voor iedereen leuker geweest, maar hij liep niet. Helaas, het is een toos. Ja. Mooi, dat is de best. We gaan nu naar uw tweede gast. De man die werkelijk miljoen euro's investeerd had in de drafbaan van Wolvergeer. Zijn naam Casper Veldink.
Casper Veldink is een greenster, maar gelukkig gaat hij dat goed maken door de drafbaan in Wolvergeer uit te nemen. Veldink is een vermogend man. Hij begint met een eigen bedrijf in koffie- en frisdrankautomaten en neemt daarna flink wat risico. Hij staat een eigen bedrijf in sterke drank, maar zijn kwanheid. Het Geert liep wel goed. Hij verkeepert door de vol van de morgen een soort wodka aan eerst Europa en keepert het IJslandse wodka-merk Ursus. Mooi dat merk sponsort hij een Formule 1-team. Niemand weet wat Ursus is. Het is nog geen eerste cape, maar de naam zit mooi vol op een Formule 1-auto. Na een uur zet hij de wodka in de merk en simsalabim, Ursus is na een periode in 64 landen te cape. In 2004 verkeepert Veldink Ursus en werd hij multimiljonair. Verleden kocht hij in totaal vast zo'n 6 miljoen euro de drafbaan in Wolvergeer. Ja, Veldink, dat is een heel bedrag, 6 miljoen euro. Pompen jou in de drafsport, een sport waar het op het heden net geweldig maar gaat. Heb je er al spijt van? Nee, absoluut niet. Nee? Dan waren we er niet aan begonnen. Nee, want dus hoort zei altijd van, smiet het dan maar in de gracht, als je als in elk geval de kringen nog. Dat is zo, maar nu zien we de paarden weer draven. En anders hadden we absoluut geen paarden meer zien draven op Wolverga in heel Friesland. Misschien in heel Nederland wel niet. Nee, is dat zo? Ja, dat is echt waar. Wolverga was eigenlijk al dicht, het was failliet. Casper kwam op het moment dat eigenlijk het slot al op het hek hing. Heel veel paarden in Nederland, zeg maar 50-60% staat in Friesland. Groningen, daar houdt het wel een beetje op. Als je daar de belangrijkste baan sluit, mensen gaan niet naar Duinlicht, die gaan dan misschien naar Duitsland, maar het grootste deel houdt op. Dus dan was de hele sport eigenlijk binnen een jaar denk ik weg geweest. Maar waarom heb je het dan die in? Qua leefde van de sport? Ja, mijn hele leven heb ik al harddravers gehad, vanaf mijn 18e jaar. En ben er erg mee verbonden, rij zelf in de koersen. En het feit deed zich voor toen het sluit dat je eigenlijk tot de bezinning komt, als het er niet meer is, dat zo'n hele baan verdwijnt voor een heleboel mensen in Nederland. Niet alleen voor mezelf, maar iedereen die hier het plezier en zijn brood in verdient. Ja. En toen wij gevraagd zijn, dus door mensen gebeld werden van we hebben nog een bedrag nodig om de baan te kunnen kopen. Toen heb ik gezegd, nou daar ga ik dan met mijn vrouw over praten. En we hebben erover gesproken. Maar toen hebben we een beslissing genomen. Hoofdzaak mijn vrouw, die was zo verstandig om te zeggen van als je het doet, doe het dan alleen en niet met 6 man. Want dan wordt het niks, dan kom je er nooit uit. Nou hebben we dat voorgelegd aan de mensen die ermee bezig waren. En die accepteerden dat. En die zeiden, nou als je dat wil doen, prima. En dan gaan we je zo steunen, zoveel als we kunnen. Ja, je hebt kocht voor trein heel miljoen euro. Verspiekeren voor 2,5 miljoen euro. Ja. Ja, moest er een soort verspiekeren worden? Ja, de hele hele orde boel. bende? Het was 20 jaar oud. Alles was echt totaal versleten. Het hele televisiecircuit, alles. Toen wij het kochten dachten we gaan het wat opknappen. Maar daar was geen opknappen aan. En toen hebben we besloten na een paar dagen en dan hebben we de mensen bij elkaar geroepen. Toen is Alco Bijkerk, een van de leden van ons, die is met een hele ploeg mensen gekomen. Vrijwilligers, allemaal vrijwilligers, 20 man. En die hebben in 3 dagen het hele pand leeggetrokken. Vloeren eruit, plafonds eruit, leidingen eruit. En toen hadden we dus na 14 dagen alleen een Kaukasko staan. Ja, maar nou, het is helemaal clear. En Kees, kun je nou stellen dat het misschien wel de mooiste baan van Europa is? Ja, zeker weten. Ja? Ja, ik ben oerlijk West in Europa. En waarom springt deze baan er dan uit? Ja, qua accommodatie, alles is aanpast. Het is hartstikke luxe voor het normale koersvolk, zeg maar. Het is echt geweldig. Maar je kent de klant niet nodig, het bloed ze komen met plezier. En ik moet zeggen, voor de hinder zit de draagbaan perfect. De ondergrond is zo goed online. De hinders minder blessures. Dus alles in voordeel. Maar dan ben je zelfs wel zakenman en het maakt echt yield opsmieten. Ja, je dat een beetje nervous verwachting? We hebben niet echt verwachtingen gehad. Je gaat bouwen en in een jaar kan je niks verwachten. Ik bedoel, jullie hebben net het wodka-merk Ursus aangehaald. Daar hebben we 8 jaar in geïnvesteerd om het eerst rendabel te maken en 2 jaar later te kunnen verkopen. Ik denk dat we het hier ook zo moeten zien. We hebben een x-aantal jaren nodig om te zorgen dat het weer opbouwt. Dat de sport opbouwt. En misschien in de toekomst dat het mogelijk is. Voorlopig weet ik dat het geld kost. Maar ik denk dat het te belangrijk is om het te doen, om die sport voor Nederland te behouden. Ja, ik denk de gokkerij er met het meeste yield uitkomen. Hè? Maar ja, het is echt zaak dat je net alleen nog yield haal je uit de gokkerij, maar ook uit de nevenactiviteiten. Ja, en dat krijg je dan bijvoorbeeld ook wat we laatst zien hebben. Maar Johnny Hogeland, de hutfietser, in duel, mooi. Waar wie het ook alweer? Unforgettable. Zullen we het eerst even naar Sjen? Ja, hartstikke leuk. En de start is gevallen. Ze zijn weg en aan de binnenkant ligt Johnny Hogeland ietsje voor. 2 lengte voorsprong heeft hij. Aan de buitenzijde Unforgettable op topsnelheid. Maar Johnny Hogeland gaat nog steeds hard. Johnny Hogeland aan de binnenkant. Go Johnny! Go, go, go! Johnny Hogeland, is hij op tijd of net niet? Net niet op tijd. Unforgettable wint het. Dan dus die nevenactiviteiten, weet ik het door hier. Is dat dan de toekomst?
Dit hoort er wel bij. Kijk, je kan niet alleen maar zeggen, we hebben draverijen, kom kijken, want die sport is zo leuk. Je moet mensen ook kunnen ontvangen, je moet ook iets tussen de koersen doorbieden. Vroeger waren dat draverijen met Friese paarden, die zijn er nog steeds wel. Maar je wil ook een jong publiek trekken, je wil nieuwe mensen naar die baan halen. En wat nu bijvoorbeeld in Wolfga gebeurt met dit soort activiteiten en ook de aanpassing van de muziekkeuze is heel belangrijk. We hadden vroeger de Ambos Polka als de paarden over de baan gingen. Tegenwoordig hebben we DJ Chesto. En er staat jong publiek langs de kant. Het is een nuance. Het is een nuance en het scheelt. Ja, Ja. Je merkt het wel. En voor Jim als piqueurs is het echt leuker, dit soort nevenactiviteiten? Is dat wel Absoluut. aardig? Het leeft, er komen mensen op de baan. Dat is vooral voor ons het belangrijkste. Een koers winnen en dan stier je in de meeste klappen. En je rijdt hem ervoor in een lege tribune. Nou, dan kan je een glikmoes gaan. Dus dat scheelt enorm, het stimuleert. Ja, en de inkomstenbron, want ik meende nou dat het middenterrein wordt nou aan zijn broek van Pits en Put, hè? Ja, ik heb dus niet alleen de baan verhuurd of het hele complex verhuurd aan de drafsport. Want ik heb dat gewoon verhuurd. En dat wordt door de Racetrack Victoria Park beheerd. Daarnaast hebben we nu dus ook het middenterrein verhuurd aan de heer Van der Zwaan. En die heeft daar dus een pits- en poetsbaan aangelegd. Maar dusdanig goed dat het Nederlands team er als een trainer zit. Ja, dat heb ik vanmorgen ook meegekregen dat ik op de baan was. Die zijn hedenmorgen daar ook geweest. En het Nederlands team, als ik het goed uit mijn hoofd weet, komen ze 10 december de eerste keer komen ze daar hun trainingswedstrijd houden. Maar een WK op de binnenbaan van Wolvergeer, dat is net uitsloten? Ja, dat is absoluut niet uitgesloten, want nu waren hun er. Maar een week ervoor of 2 weken geleden zijn de mensen de internationale bond is geweest. En die hebben versteld gestaan wat de heer Zwaan daar aangelegd heeft. En daarnaast het complex met de mogelijkheden door de restaurants en de businessruimtes, alles wat er zit. Met de mogelijkheden om dat te combineren, waren er weg van. En die zijn dus al in onderhandeling om te kijken of ze in 2014 een groot toernooi hier kunnen houden. Ja. Nou, dat ben al 2013 geloof ik. 2013. Ja, 2013. Dat is wel voor Victoria Park, maar uw hindersport is het net direct mijn red natuurlijk. Nee, natuurlijk niet. Nee, want de grootste yieldstroom mag volgens mij komen uit de gokkerij. Absoluut. Maar dat zit net echt in het aard van het beestje, hè, van de Nederlander. Ik bedoel, hoe kan je de Nederlanders nou massaal onder het gokken? Hoe maak je dat wel? Ja, ik weet net. Ik denk dat mogelijk is dat bent via internet. Maar ja, dat moet er wel wat aan die gebeuren. Ja, Ja. Het probleem is, we hebben de slag ooit gemist. In de jaren 60, 70 was de drafsport heel populair. Je had de koers van de maand op Studio Sport. Koers van de week geloof ik Ja, zelfs. koers van de week, ja. Ja, Super Trio was er altijd op. En je had als je op zondag ergens heen wilde, had je 2 mogelijkheden. Of je ging naar het voetbal, of je ging naar de paarden. Ja. En daar was ook een kansspeelmarkt. Of je gokte op paarden, of je deed de lotto. En verder was er niks. Maar tegenwoordig heb je staatsloterij, je hebt kraslood, je hebt er verschrikkelijk veel bij. Holland Casino die actief adverteert. Ja, En die slag ga je hem eigenlijk een beetje verlengen. we hebben er nooit wat aan Absoluut. gedaan. Nee. Er is 30 jaar lang niet geadverteerd, niks aan marketing gedaan. Dus die hele wetmarkt die is ons door de vingers gegleden. Ja, als je dat weer terug wil gaan winnen. Het enige pluspunt wat de drafsport heeft, ze hebben een internetvergunning voor het wedden. En dat heeft verder niemand in Nederland. Maar er wordt niks mee gedaan. Als daar nou wat mee gedaan wordt, kun je omzet gaan ontwikkelen. Ja, toch ben je wel dwanden, want je hebt een gearwerkingsverbond sletten met de Franse drafsport. En dat smiet dan toch wel weer wat yield op. Laten we even zien wat dat krijgt inhoudt. Zo'n hier werkt het Wolvergeer Geer met PMU. Dat is een heel groot Frans wetkantoor met honderden vestigingen door het hele land en een geweldige omzet. In geerwerking met PMU worden er 10 Franse draverijen verroen op Wolvergeer. Die worden in Frankrijk rechtstreeks op televisie gebracht en daar kan dan ook op gokt worden. Wolvergeer krijgt als vergoeding 3% van de Franse omzet en dat smiet 10.000 euro's op. Ze draaien nu gewoon eigenlijk op wat ze hier omzetten op de baan. Plus wat er van Frankrijk binnenkomt, draaien ze eigenlijk met een plus. En dat is eigenlijk zolang ze op deze locatie zitten nog nooit gebeurd. Ja, je pakt dus 3% van de totale omzet op Sanjoen. Dus bijvoorbeeld 1 miljoen gokken, dan pak je toch weer 30.000 euro. Voor een gemiddelde rekenaar is dat snel uitrekenen. Ja, ga maar uit van 2 miljoen. Want als je 6 koers hebt, zit je al gauw op 2 miljoen omzet uit Frankrijk. Dus heb je 60.000. Oké. Hoe wichtig is die inkomstenbron? Kasper kan dat het beste zeggen, denk ik. Voor de vereniging, Stichting Racetrack, is dat zeer belangrijk. Want zij zitten natuurlijk ook in principe met een huur die ze zouden moeten betalen. Alleen ik begrijp dat dat er niet helemaal uitkomt en uit kan komen voorlopig. Dus voor hun is het zeer belangrijk dat die Franse koersen er zijn. Anders zouden ze geen bestaansrecht hebben. Maar 3% is eigenlijk maar een schijntje. Omdat ze broekmootje van de faciliteiten. Je wil toch meer yield? Ja, natuurlijk, maar we moeten de Nederlandse omzet, die zal omhoog moeten. Hebben jullie net al over gesproken. Dus daar zijn we mee bezig. De afgelopen week hebben de andere mensen van de stichting, die hebben dus een overeenkomst gemaakt met de totalisator door een pool, een garantiepool neer te leggen van minimaal 5.000 euro. En ze hebben bijvoorbeeld 200 tickets van 3 euro gratis uitgespuugd naar het publiek terug om te activeren dat men ging spelen.
En we hebben gezien, we hebben dus de afgelopen week 108.000 euro omzet gedraaid. En ja, dat is de hoogste omzet sinds de opening van de baan. Dus we zijn er aan het bouwen, er gaan meer dingen komen. Maar ik denk dat het belangrijk is, de Nederlandse omzet, dat die echt omhoog gaat voor de sport. Dat is het belangrijkste voor ons. Ja, voor het Shield. Ja, en Stadion had Wolverkeer weer een beetje de opgaande lijn weer te pakken. Nou, we staan hier even in de drafsport en we komen aan vanzelf weer waarom. Eerst even naar de oren sportieve hichtepunten van de Oude Wieken, een compilatie. Het mooiste sportmoment van de Oude Wieken is de prestatie van Epke Zonderland. Voor het eerst zo'n man turnt hij weer eens een meerkamp en dat gaat knap. Dusdanig knap dat nou volslijn Friesland ervan uit gaat dat us Epke hem plaatsen zal voor de Olympische Spelen. Dat is toch zo, Jan Flap? Dat denk ik. Nou, dat klinkt net heel uitzoekend. We blijven nog wel even in de seel bij het treffen in het kworbal tussen Mid-Friesland en LDO-DK. We gaan er even nog vlak voor zitten. Een echte Frieske kreker. Dat wordt smullen, of net Alfons Arts? Ja, laten we het hopen. Maar het rint oors. LDO-DK verplettert Mid-Friesland met 35 om fjitjen. Foei, 35 om fjitjen. Toch bloot turncoach en vervent Mid-Friesland supporter Daniel Knibbeler optimistisch. Vooralsnog is alles nog steeds onder controle. Cambuur moest het oude weekend opnemen tegen Telstar in een uitwedstrijd. En ze komen in de eerste helft met 1-0 achter tegen de Witte Leeuwen. In de kopjes zingen. Nou, Konrad, dat is misschien Saba Harkema's boys. Bij Cambuur bad het Chinoer stelde. Want de Ljouwert is winnen. Maar Romme Sievers 4-2 en pakken de 3 punten. Een treetje leger komen we uit in de topklasse. Harkema's boys zit Jip in de degradatiezwargen. En verliest ek deze week van HHC met 3-2. Hienen we dat verwachten? Ja. Dan naar de prijs der giganten. Met exact 0 Frieske piqueurs in de baan. Maar dat scheelt toch net? Dat is de grootste koers van Friesland. Woen we toch een Belg? Dan moet je toch net aan denken. Maar ja, Jer, ze hebben geen regering. Ze gaan net naar het EK-voetbal. Ze kunnen haar schuld net bij betalen. Maar ze winnen wel de prijs der giganten op Wolvergeer. De Belg Nico Danens. Maar Norginho is de rapste. Ja, dat komt weer om. Ja, we hadden dus in Friesland de prijs der giganten. Maar de grootste koers van Nederland, dat is de Derby. En dat is een koers voor 3 jarigen. Nou nog altijd een rieden op Duindicht. Maar Kees-Jan Faber, die wil je hem graag naar Wolvergeer te halen. Hoe vier ik het met die plan? Nou, we hebben een plan neergelegd in Den Haag en daar is positief op gereageerd door het nieuwe bestuur. Alleen, we wachten nog steeds op een antwoord. Dus de bal ligt nog steeds in Den Haag. Wat is het plan? Wat een meerdaags drafspektakel worden? Ja, goed, waar we over spreken is natuurlijk, we moeten de sport weer op gaan bouwen. We zitten al 20 jaar in een neerwaartse lijn en er moet wat gebeuren. Afgelopen jaar was er, zeker, of misschien wel afgelopen jaren, maar zeker het afgelopen jaar was de derby. Die dag, dat was een blamage. Dat was een verschrikkelijke, slecht georganiseerde dag. Op Duindicht? Op Duindicht. Wat markeerde er dan om? Het was geen entourage, er was geen organisatie. Dus alles wat op zo'n dag fout kan gaan, dat ging fout. En het probleem is natuurlijk dat het is nog steeds de meest belangrijke koers in Nederland. En elk land, de derby is het meest belangrijke. Dus iedereen die nog een heel klein beetje affiniteit heeft met die sport, die is zo'n dag aanwezig. Ja, god, en dat is natuurlijk, als dat zo'n dag dan zo slecht georganiseerd is, dat is een directe afbreuk aan de sport. Dus toen hebben wij met een aantal mensen gezegd, waarom halen we de derby niet naar Leeuwarden? Of naar Wolvenga. Met een stel ondernemers hier uit Leeuwarden en nog een aantal andere mensen halen de derby naar Wolvenga. Die heeft op dit moment gewoon een van de beste accommodaties van Europa. Heeft ook een goede organisatie. Dus alle facetten die nodig zijn om een top-evenement te organiseren, die zijn daar aanwezig. Ja, maar Kees-Jan, ik bedoel, de drafsport, dat is echt traditie toch? Dat mag toch gewoon op Duindicht? Klopt. Alleen traditie en sentiment betalen de facturen van de trainers niet. En we hebben geen tijd meer. Er moet nu wat gaan gebeuren. En we hebben geen tijd meer voor tradities en voor emotie. Het is nu of nooit? Het is nu of nooit, inderdaad. En dus op deze manier doorgaan op Duindicht. Kijk, Duindicht moet altijd blijven bestaan. Want als je aan de sport wil gaan bouwen, dan is het beste natuurlijk dat je natuurlijk ook een baan in het westen hebt. Alleen op deze manier heeft het geen zin. Dus 0 toegevoegde waarde en dan kun je beter ophouden. Maar er moet wat gaan gebeuren en het liefst met Duindicht. Maar niet op deze manier. Nee. Kees, top idee. De derby. Zeker, ik juich het aan. Zeker weten. Als Duinert ik met zijn plan komt, ik met 100.000, nou, dan moet ze maar zo om en omlaan. Maar als hem heel is. Maar goed, dan winnen ze een jonk in de baan in Wolvergeer. Dan wordt het liefst toch op eigen thuisbaan? Absoluut, absoluut. Dus ik dacht accommodatie ervoor. Dus Duinert met de hut in het duideltast om het op te knappen. Want anders dan komt er geen hoen meer. Want Ouderom hier weer echt een blamage. Ja?
Ja. En qua publiek? Nee, publiek zat alleen nog koffie uitverkocht naar de derde koers, broodjes op. Als je een patatje had, 1,5 uur wachten. Een drama, Ja. gewoon een drama. En dan mij koerspubliek zeker niet aanbaan, of niet het publiek. Nee, toch heeft Sto die betingst een beetje, hè? Ja, eigenlijk, Duinlicht en Derby hoort heel erg bij elkaar. Sinds 1907 is dat al zo. Kijk, als ze nu 1 hele slechte dag hebben gehad en ze beloven beterschap voor de volgende keer en ze komen net als Kees-Jan met een ton en leggen dat ook nog schriftelijk vast, zodat de sport daar niet de dupe van wordt, dan denk ik dat je ze nog een kans moet geven. Maar ze hebben het vorig jaar wel heel erg verbruikt. En je kan alleen nog maar een keer het daar organiseren als ze beloven dat ze het absoluut beter doen. Het ook zwart op wit vastleggen en met die ton komen die hij ook heeft. Want dat is voor de trainers heel belangrijk, voor de eigenaren. Als je die op Duinlicht niet hebt en in Wolvenga wel, is de keuze zo gemaakt. Ja, precies. Maar misschien jou het echt wel een positieve impuls. Hè? Geeft er wat positiefs van uit. En ja, Sil Duindicht nou echt investeren. Zullen jullie dat echt toejuichen? Oh, absoluut. Dat is wat wij vanaf de eerste dag dat wij Wolvenga hebben gekocht, hebben gezegd. Wij hopen dat daar mensen op staan die hetzelfde gaan doen als in Wolvenga gebeurd is. A, iemand die gaat investeren. En B, een team wat er gaat staan. En die gaat zorgen dat het daar weer helemaal op orde komt. Maar waar zullen het wel matten? Punt C. Ik denk dat er genoeg mensen ook in Duinlicht verblijven die ook misschien met een aantal mensen of iemand kapitaalkrachtig genoeg is om ook een injectie te geven. Maar men moet je ook niet in tweede baan erbij? Nee, absoluut niet. Nee? Absoluut niet. De koning van de draf- en rensport. Nee. Ik heb dit gedaan, dit hebben we opgezet. Uiteindelijk ben ik teruggekomen. Ik woon natuurlijk in het buitenland. Dus ik heb 5 jaar was ik al in het buitenland toen dit gebeurde. En ben dus nu hiervoor regelmatig teruggekomen om dit weer op te zetten. En om Duinlicht te gaan doen en nog meer tijd eraan te besteden. Nee, ik blijf lekker in mijn huis in Portugal. En kom regelmatig over. En dat bevalt me heel goed. Ja, ik wil nog even met je hoe de kwaliteit van de hindes. Want in het verleden hinden we zelfs Action Squatter. Had deze sport echt van dit soort helden nodig, van dit soort symbolen? Absoluut. Nou ja, Nederland, fantastische goede hindes. Alleen nog Action Squatter weer allemachtig bekend in Friesland, maar ook in heel Nederland. Omdat ze alles won in Nederland. Maar dus hindes die we op het moment hebben, die rennen net alleen in Nederland, die gaan de Greenzoer. Maar daar is heel te verzinnen. En in de tijd van Action Squatter, die kon ook hier de goede kost verzinnen. Die had ik wel hoe de Greens won, maar minder dan een Russell November of echt tophindes. Ja, zullen de meesten wijs die net weten waar het Action Squatter is? Nou, ik denk dat iedereen het wel weet. Ja? Nou, misschien maar Russell November denk ik net. Nee, nou goed, daar hebben we dan weer geen beelden van. Action Squatter wel. Ja, dan hebben we even vlug een kwarte introductie van Action Squatter. Het is Action Squatter op de tweede aanmarcheert. Action Squatter wint hier de Sprintersprijs. Ja, ik kie altijd de railingen en het keepervel. Alle keer na zo'n ronde, dat heb ik nu nog. Als ik zo op de oude band, dan krijg ik nog altijd het keepervel van Action Squatter. Ja, de gloriedagen uit het verliezen, maar de eigenaar Eelke Kruis. Ja, en we hadden al eerder gewoon Wellington. Zou hij zijn rol van Action Squatter oernemen kennen? Of is Action Squatter echt uitzonderlijk? Ik denk dat Wellington een heel best hinder is. Ik heb hem gewoon als jeugdhinder. Als jaarling, 2-jarige, 3-jarige. Ik had er ook prijzen mee won. Bij mij is hij gecastreerd. En toen is hij naar een oren training gegaan. En daar heeft zich uitblijkt tot een heel goed hinder. Maar net de klasse van Action Squatter. Nee, lang niet. Nee. Is er een orenhinder wat misschien een beetje in de buurt komt? Een Russell November. Russell November. Ja. Dat denk je hem alle rijden? Ja, maar dat is een paard dat heeft ook in Frankrijk gelopen in de Prix d'Amérique. Dat is dan een paard die wordt door de Nederlandse liefhebbers heel erg gevolgd. Iedereen wil weten wat Russell doet. Maar het grote publiek weet niet wie Russell November is. En dat zal ook niet gauw gebeuren. Het publiek weet trouwens wel waar Dirk Buitenzorg is. Dat is heel apart. Ja, toch? Ja, maar dat is ook media. Ja, maar dat speelt mee. Ja. Dat speelt natuurlijk ook heel erg mee. Dat zulke soort dingen gebeuren waardoor men de aandacht ook krijgt. En ook ziet dat het op een niveau is dat je zegt van met elkaar en een groep mensen hier het plezier aan beleeft. En dus ook onder de aandacht komt, zoals jullie dus nu met de serie doen, die steeds uitgezonden wordt. Ja. En ik denk dat het heel belangrijk is, een naam, een paard wat bij iedereen bekend is. Ik denk dat dat een van de belangrijkste onderdelen is. Maar heel eerlijk, wordt het wat, Dirk Buitenzorg? Wie kijkt jou? Ja. Ik had al heel veel talent in de dopsjong. En ja. ze moet eerst op de koersbaan steken. Oké. Nou ja, normaal sprutsen showen ik altijd even vooruit naar een bepaald sportevenement. Maar ja, daar zit je nu toch aan tafel, Hans. Ja. Waar moeten we dit weekend al hinnen? Nou, we hebben het erover gehad. Onbekend maakt onbemind. Wolvenga, wie daar de afgelopen jaren niet geweest is, die zou eigenlijk een keer moeten gaan kijken. Het is zo verschrikkelijk mooi geworden. En het is niet meer alleen paarden. Het is nu echt een avond uit. Als je binnenkomt, dan denk je, ik kom in een nachtclub, zo mooi is het. Prachtige lange bar, glimmende bar, mooie muziek, af en toe een paardenkoers. Je gokt een beetje, je eet een beetje, je drinkt een beetje, je hebt een topavond. Hoe laat begint het? Het begint om 6 uur. Komt er ook een actie?
Nee, natuurlijk niet. Ik heb wel 4 hinders aan de start. 4 hinders aan de start. Ja. En Jo? 2 paarden zelf aan de start, staan bij Kees in training. En, maar je zit er zelf ook wel eens op een sulky, toch? Ik zit zelf ook op de sulky regelmatig. Maar nou sneur net? Deze week niet. Nee, zit je te waarschijnlijk in Portugal, of net? Nou, nog niet. Ik blijf zaterdag, nou ik hier ben, blijf ik hier even. En zaterdag de koers. Oké. Heren, tiegetank voor je komst naar de studio. On Safir. Meer sport, Takomanje, dan in uw reguliere uitsturing van Boppenslag. Omtinkend voor Jereveen, onvoller Gerald Sibon, Harkema Boystje, Genemuiden, Sieler, Pieter-Jan Postma en Verzels Ekwer. Het laatste nijs oer Ushinder Dirk Buitenzorg. Waar weet ontmanje, hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag. Dankjewel. Dankjewel.